Vandaag zijn we op bezoek bij Stichting Muziektalent Almere, waar Rivka en Rebecca Blom zangles krijgen van Els Verhul. Nou, het begon ongeveer op onze 9e jaar. Toen zag onze oma een advertentie in de krant in Heilo voor jonge kinderstemmen, voor hele hoge stemmen ook. En ja, toen dachten we van, hey, dat lijkt wel wat voor ons. Het begon eigenlijk allemaal bij de Matthäus Passion, dus ja, dat met Paas wordt uitgevoerd ook. En ja, dat vonden we al heel erg mooi om mee te maken en echt een ervaring ook. En sindsdien zijn we heel erg veel bezig met de muziek ook. En ja, dat is eigenlijk onze passie ook. We treden vaak op inderdaad en vaak zingen we ook al duetten, maar ook gewoon solistische stukken. Dus dan zie je ons niet altijd samen op het podium, maar ook als solist. Ja, we zitten er wel heel erg aan te denken, ook om naar het conservatorium te gaan. Maar op dit moment volgen we een studie logopedie. Dus dan ben je ook automatisch ook alweer veel met de stem bezig, net als bij zingen. Maar zingen is net natuurlijk weer wat anders. Maar het is wel dat ik het in mijn hoofd heb. Misschien op latere leeftijd nog. Het kan nog tot je 30ste, dus. Ja, en we zitten ook in de muziektalentklas en die leidt je op naar het conservatorium. En wij zitten nog na te denken, omdat we naast logopedie misschien dan een studie willen volgen, conservatorium. Maar dat is nog allemaal een beetje, dat weten we nog niet precies. En moeten jongeren zich niet meer voor klassiek interesseren? Ja, ik denk dat het wel veel meer in Almere zou moeten komen, denk ik. Maar door middel van de muziektalentklas ja, komen jongeren ook steeds meer in aanraking met klassieke muziek. In de muziektalentklas zie je niet alleen zangers, maar ook gitaristen en pianisten. En ja, dat is ook wel mooi om te zien. Nou ja, het is vooral dus klassieke muziek en dan kan je denken aan barok en romantiek, al die tijdperiodes. En ja, door middel van de zangles die we krijgen, leren we steeds meer muziekstijlen te zingen. Kijk woensdag naar het vervolg van deze reportage. Dan zien we meer van de muziekles zelf. Skiën in Almere, het kan nu. Ja, oké, niet zo'n skipiste als hier, maar wel een nieuwe skischool. Skimeren aan de Gooise kant in Literatuurwijk. Zaterdagochtend vond de feestelijke opening plaats. In de tweede klasse B heeft FC Almere de derby tegen ASC Waterwijk gewonnen. Afgelopen zaterdag won FC Almere met 2-0 tegen de stadsgenoot. Deze maand bestaat de Filmwijkkrant 25 jaar. Met een speciale editie wordt er groot feest gevierd in de Filmwijk. Dat meldt de Filmwijkkrant op haar website. De Filmwijk is vrijwel de enige wijk in Almere waar een eigen krant wordt uitgegeven. Steeds meer oplichters gebruiken berichtendienst WhatsApp voor hun praktijken. De recherche van de politie ziet ook in Almere een toename in het aantal aangiftes. De politie waarschuwt inwoners om alerter te zijn. Morgen presenteert Caroline in het Veld haar nieuwe album over Almere. De presentatie vindt plaats in Kunstlinie Almere Flevoland. Meer van dit en andere uitgebreide artikelen op 1almere.nl. Tot woensdag!